We hebben hier de filter voor het regenwater. En deze hier met actieve kool gaan we vervangen door nieuwe kolen. Dus hier hebben we de koolfilter. Deze kan je hier ook aan de boven losdraaien. Dit kan wel een beetje spannen. Ik heb het netjes met een papegaaitang losgedraaid. Deze draai je gewoon los. Dit zijn de oude kolen. Voilà, de koker is leeg. Dan kunnen we dit steventje mooi uitspoelen en deze koker uitspoelen. Dan kan je de koker terug opvullen met nieuwe actieve kool. Oops. Dus mooi in de koker. Deze halen we al de vuile geurtjes uit je water. Voilà. Dan draaien we deze mooi dicht. Voilà. Nu kunnen we deze terug monteren op de filter.